Dag student, heb jij groene vingers? Ik totaal niet. Dus tuinieren doe ik thuis niet. Dat doe ik op de computer. Maar ook zo kunnen we nieuwe woorden leren over tuinieren. Dus kijk mee. Ik weet nog niet goed wat ik in deze game moet doen. Ik heb wel een handschoen en het is een goed idee om handschoenen te dragen als jij gaat tuinieren. Want niet alleen kunnen jouw handen vies worden, maar je kunt je handen ook openhalen aan dingen. Ik moet een zaadje oppikken. Prachtig. Wat gaan we met dat zaadje doen? Die gaan we pakken en die gooien we hier zo tegen het bordje. En wat gebeurt er dan? Dan zie je dat er hele mooie plantjes uit het bordje komen. En we hangen nog een verkeersbord hieraan. En die gaan we denk ik ook mooi maken zo met plantjes. Maar eerst moet ik hier nog een tweede verkeersbord ophangen. Want wat is onze missie? We gaan het gewoon mooi maken. Dat is alles. Ik heb weer een zaadje en ik heb een verkeersbord weer. Oh, daar vloog een vogel langs. Meerdere vogels. Oh, daar is nog een zaadje aan de achterkant. En die planten we, nou ja, aan de achterkant maar even. We hebben een fles. Die zetten we hier bovenop. Nee, dat blijft niet staan. We hebben een hoop flessen en blikjes. Oh, die vielen eraf. We maken het mooi met blikjes en flesjes. Ook goed. Mooi hoor. Nou, er komen wel mooie bloemen uit deze hangplant. Kijk, ik kan het overal aanhangen waar ik wil. Ik doe het eens aan de zijkant om eens wat anders te doen. Misschien een bordje daaronder, zo. We hebben nog een verkeersbord. Ik weet niet waar dit is. Het lijkt een beetje mistig hieronder. Ik heb het idee dat het niet heel goed gaat met de planeet. Of in ieder geval niet met deze stad. Oh, kijk, wacht. Als iets volgroeid is, dus fruit bijvoorbeeld, kun je het oogsten. En wat hebben wij hier geoogst? Ik denk dat dit een nieuw zaadje is. Kijk, ja, hier hebben we weer een nieuwe oogst. We hebben nieuwe zaadjes. Dus ik kan verder met planten. Kijk, hier brandt tenminste nog een lamp. Dus hier is nog iets van leven. Dat moet wel. In de doos, in de kist zitten nieuwe zaadjes, zegt hij. Een krop sla. We gaan een krop sla planten. Die groeit snel. En dit kan ik vast weer oogsten. Dit kan ik vast weer plukken. Laten we dat doen. Oh, maar dat hoeft niet eens. Ik hoef daar niks mee te doen. We gaan gewoon door naar de volgende scène. Deze auto rijdt niet meer. Dus wij kunnen deze laten overwoekeren. En we kunnen even inzoomen om te kijken hoe dat gaat. Ik heb geen tuin. En eigenlijk overleven mijn planten het ook nooit lang. Kijk, maar nu gaat het beter. Ik heb een tweede plant. Oké, maar we maken eerst even een stapel autobanden. Ik denk dat de planten daar misschien ook wel op kunnen groeien. Planten weet ik niet. Ik weet wel dat paddenstoelen op alles kunnen groeien. Inclusief dus autobanden. Laten we zien, want we kunnen hier ook weer even oogsten. Zo. En wat gebeurt er nu met deze nieuwe plant? Dat weet ik niet, maar ik zie dat ik alweer verder kan oogsten. Dus die blijven terugkomen. Als ik kan blijven oogsten, kan ik ook blijven planten natuurlijk. Ja, oké. Een eenzame lantaarnpaal op een stuk beton. Een stuk parkeerplaats. En ik zie 2 zaadjes hier. Kan de plant gewoon door beton heen? We gaan het zien. Ja, dat kan blijkbaar. We hebben wel weer een nieuw boompje. Even kijken waar die het goed zou doen. Want hier is het helemaal niet groen.
Hier wordt het groener. Misschien omdat hij hier in de lamp staat, dat hij beter kan groeien. Dat is een theorie van iemand die al alle planten in zijn huis laat doodgaan. Misschien is dit daarom ook gewoon niet echt een spelletje voor mij. Planten houden... Oké, ik begrijp het. Planten houden van afval. Dus hoe meer afval jij bij de planten zet, hoe beter het gaat. Het is gelukt. Dat is natuurlijk heel bekend. Oh, het is nog niet gelukt. We zijn nog niet klaar. Maar nu weet ik in ieder geval hoe het werkt. Dus we oogsten nog even een krop sla. En hier is het heel groen. Dus we zetten die hier neer. Of we leggen het neer, want het is een... ja, wat is het? Het was een hangplant, maar als een hangplant ligt, is het een lichtplant. We zetten wat extra vuilnis neer, zodat de plant beter gaat groeien. We hebben nog wel wat zaadjes die we kunnen opzuigen. Ja, zaadjes zeg ik, zaadjes natuurlijk, maar ja, ik ben een Noord-Hollander, dus ik zeg zaadjes. Dan mag ik er ook weer een flesje bij zetten, dan groeit alles weer een beetje meer. Nog een auto. Waar zetten we deze tweede auto neer? Zo, alles gaat ervan groeien. Prachtig, dan kunnen we zo weer even wat zaadjes oppikken. Met een stofzuiger. Dat gaat wat sneller. Zijn er hier, ja, er zijn ook meer zaadjes bijgekomen. Zo, nu begrijp ik wel waarom ik een stofzuiger heb, want dat is nu wel heel handig. Zo. Volgens mij hebben wij voorlopig genoeg zaadjes. Misschien moet ik even een ander soort plant planten. Anders hebben we straks gewoon een heel parkeerterrein vol met alleen lianen of lichtplanten. Kan ik deze wagentjes ook gewoon bovenop de plant neerzetten? Ja, dat kan, maar dan gaat de plant weg. Dat is niet zo goed voor de plant. Maar misschien toch, als we wat extra zaadjes daarvan krijgen, is het wel de moeite waard. Is het wel goed om te doen. En op de auto, dat kan best. We moeten alleen zorgen dat we er dan wat vuilnis naast zetten, zodat ze goed gaan groeien. Even kijken, die kan nog wel hier terecht, zonder op de plant te komen. Dat doen we netjes, want we zitten op 100% en we kunnen door. Gaat het nu nog groter worden? Nee, dat niet. Oké, we beginnen dus met één boompje in het midden en die gaan we laten groeien door er wat vuilnis bij te zetten. In het echte leven doe je dat natuurlijk anders. Dan heb je geen vuilnis, tenminste dat heet compost. Hier doen we het met verkeerskegels. Nu kunnen we een tweede boompje planten. Gaat de oude boom ook nog groeien hiervan, doordat wij hier autobanden opstapelen. Misschien dat we zo weer een nieuw zaadje krijgen. Ik hoop het, want heel veel ruimte hebben wij hier niet. Gelukkig is er wel een vangrail hiervoor. Want anders dan hadden we ook niet echt veel kunnen neerzetten zonder dat het viel. Dat het over de rand heen viel. Maar ik zie dat we nog niet klaar zijn. Misschien moeten we even stoppen met boompjes neerzetten. En even wat andere planten gaan planten. Wat bordjes hier aan, zodat we straks... Kan dat hier aan? Ja. Dan kunnen we namelijk straks mooi even wat zaadjes ophangen. En met wat extra bordjes eromheen gaat die ook weer groeien natuurlijk. Kijk, ik zie al allemaal goede dingen gebeuren. Die gooien we hier neer. Dat is wel makkelijk. We kunnen hier gewoon een paar van deze dingen neergooien. Kom maar hier met die zaadjes. Kunnen we deze om de lantaarnpaal heen doen? Nee, dat lukt niet. Even de zaadjes weer opzuigen met de stofzuiger. We zitten nu op 60%. Dat betekent dat we nog wel iets moeten planten. Misschien proberen we weer eens een ander plantje uit hier. Misschien hier aan de zijkant. Nog een paar autobanden erbij. Zodat het sneller gaat groeien, hoop ik dan. Oké, ik zie alweer zaadjes terugkomen, heel mooi. Maar ik wil even een bordje hebben die ik hier aan kan hangen, zodat ook deze planten beter gaan groeien. Kijk, oh, dat is alvast één licht dat het weer doet.
Even de zaadjes voor de volgende planten oppikken. Nog een bordje, want dit gaat mij niet hard genoeg. Zo maken we er toch iets moois van. Ik heb hier nog een plantje, ik weet niet meer wat het is, maar we planten het hier. Dat is een boompje, oké, goed. We willen natuurlijk dat het boompje groeit, dus even kijken of we deze hier nog kunnen neerzetten, zo mooi. Ja, kijk, oh, en we zitten op 100% en we gaan weer verder. Oké, hier steekt een caravan uit de grond. Dat is geen goed begin voor de caravan, wel voor ons, want wij gaan iets aan de caravan vasthangen. Toch? Oh wacht, hij is ernaast gevallen, want dat was een boompje. Die kan niet aan de caravan vast. Ik weet niet wat voor plant dit is. Zullen we het ook aan de caravan proberen te hangen? Ja, dat gaat al beter. Nu, we willen natuurlijk dat het boompje groeit en ook de plant aan de caravan. Dus ik kijk goed naar de cirkel en ik plaats deze verkeerskegel zodat allebei de planten binnen de cirkel vallen. Kijk, dan worden ze allebei gestimuleerd om te groeien. Dat doe ik nog een keer hier. En nog een keer hetzelfde. En dan denk ik dat we misschien wel een paar zaadjes krijgen. Deze laat ik nog even hier, want die heeft een hele grote cirkel. Dus deze ook. Goed. In ieder geval, nu hebben we zaadjes. Ook als die omvalt. Kom maar hier. Dan hebben we een nieuwe plant. Wat ga ik dan planten? Ik wil graag toch eerst een plant nog aan de caravan hebben. Want als ik veel dingen aan de caravan plant, dan zul je ook zien dat ik alle planten tegelijk kan stimuleren om te groeien. Ik heb heel veel rommel weer gekregen. Even kijken, een koffer, die mag bovenop de caravan. Nog een koffer erbij. Het boompje weer even terugzetten hier. Die ligt nu een beetje te ver van de caravan af, maar hij groeit toch. Dus ik denk dat de spullen die ik al heb neergezet toch blijven meetellen. We hebben veel bagage hier. Als de KLM jouw bagage is kwijtgeraakt onlangs, dan denk ik dat ik het gevonden heb. Was het maar zo makkelijk in mijn eigen huis. Ik heb wel veel rommel, maar niet veel planten die het zo goed doen. Als mijn planten eens mijn rommel op konden eten, dan zou ik nog steeds heel veel rommel hebben. Maar goed, en nu wil ik toch eigenlijk wel ook een beetje die lantaarnpaal mooi maken. Dat doen we met deze hangplant. Het doet mij een beetje denken aan een liaan. Het soort plant waar Tarzan dan aan ging hangen. Ja, niet alleen hangen. Tarzan deed meer dan hangen. Hij slingerde aan de liaan. Tarzan kon niet zo lui zijn dat hij alleen maar ging hangen aan de liaan. Dat kan niet in de jungle. Je kan niet blijven hangen. Je moet altijd in beweging blijven. En dit is ook een jungle. Dit is de urban jungle. Dit is de stadsjungle. Ik verwacht eigenlijk ook een paar zombies. Maar misschien komt dat in de volgende game. Voor vandaag is dit het even. Ik kan wel naar de volgende scène gaan. Dan kun je zien wat wij misschien de volgende keer kunnen doen. Of dat iets spannends is. Dit ziet er wel spannend uit. Een beetje minimalistisch ook. Maar je kunt een boek nooit beoordelen aan de kaft. Niet alles is wat het lijkt. En of dat zo is, of dit niet is wat het lijkt, gaan we zien in de volgende video. Niet vandaag. Laat me weten of jij dit een leuke video vond. En of jij meer van dit soort video's wil zien waar ik Nederlands spreek terwijl ik dingen doe. Nou ja, ook als jij het niet leuk vindt, blijf ik het doen, want ik vind het leuk. Nu ga ik even pauze nemen. Ik ga denk ik even gamen om bij te komen. Fijne dag en tot volgende week. Doei!